Het MCL Illoud staat op het allerlaatste plak van de ziekenhuis top 100 van het Algemeen Dagblad. We namen de verpleging en resultaten na kankeroperaties scoren min. Zo moest bij de behandeling van prostaatkanker een derde pad van de patiënten opnieuw opereerd worden. Ook de verpleging voldocht net, nevens het AD. Er zou te min omdenken wijze van pine en ondervoeding. Nevens het ziekenhuis had de minder score te krijgen, maar de wijze waarop het de gegevens samelen binnen. Als het gaat om pijn weet ik inmiddels wel dat alle patiënten wordt gekeken naar pijn na operatie. Alleen het lijkt erop dat wij de patiënten die aangeven dat ze geen pijn hebben, dat we die niet meenemen in de score. Nou, dat is niet goed. Dus dat geeft een vertekend beeld ook weer. Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum staat in een plak hoger als het MCL. Het Antonisch ziekenhuis van Snit scoort van de Friese ziekenhuizen het beste, maar een 29ste plak. Nee, Smellingen in Drachten eindigt op een 40ste plak en het jongenskons van het Jerveen op een 64ste plak.